Bij een shitpartij justerjoen op de Wijze in Ljouwert is een 24-jarige inwoner van de stad verwonnen rekken. Een groot gebied in de binnenstad om het plak van de shitpartij wat afzet. Bij de shitpartij wie een groep van 3 en 4 personen belutsen. De man die verwonnen rekken is net ziekenhuisbracht en koert naar controle wennen huista. De politie had tot nota een tip gekregen hoe de zedenzaak in Drachten naar de uitsturing van opsporing verzocht. Die wie in het televisieprogramma op een nij omtinken van de zaak. Eind november werd een 6-jarig famke onzedelijk betaasd in Watersteun onder Westerwerd. Er is intussen wel een verdachte aangehouden, maar de politie ziet het nog tjoegen. Rederij Doeksen liet vanmiddag de sneltjenst van Haas naar Vlieland en van Vlieland naar Haas vervallen. Dat geldt ook voor de sneltjenst van Skilgen naar Vlieland. Doeksen docht dat met het oog op de verwachte storm. Ook het verkeer moet de komende dagen rekening houden met minder waar. Er wordt een soort sniever zijn. De Riekkamer van de rechtbank in Ljouwert beslist duurt door de verlenging van het voorarrest van Jasper S., de verdachte in de zaak Vaatstra. Zo'n zijn aanhouding zit de verdachte in beheining en mij alleen nog met zijn advocaat praten. De verwachting is dat dat zo blijft. Vannacht is het om het vriespunt hinnen, morgen ook weer winterse buien, maar ook zinnen. Het is een graad of 3, 4 en de dagen daarna bloot het winterzwaar.